Je bent nu in het tweede trimester. In deze periode voelen veel vrouwen zich energieker. Je buik groeit en je baby begint te bewegen. En je bereidt je er langzaam voor op wat komen gaat. Je hebt meestal elke 4 weken een controle bij de verloskundige. Daarin wordt je bloeddruk gemeten, je buik gecontroleerd en het hartje van de baby beluisterd. En er is ruimte voor vragen. Rond 20 weken krijg je een medische echo, de 20 weken echo. Deze echo is bedoeld om te kijken of je baby zich goed ontwikkelt. Er wordt gekeken naar het hart, de hersenen, organen en botstructuur. Deze echo is niet verplicht. Jij beslist of je het wilt. Het is ook een goed moment om alvast na te denken over praktische zaken. Waar wil je bevallen? Wie mag erbij zijn? Heb je al spullen zoals een bedje, kleertjes of een autostoel? Heb je weinig geld? Dan kun je hulp vragen bij je verloskundige of via organisaties zoals Stichting Babyspullen. Zorg ook goed voor jezelf. Maak afspraken met je werkgever over rustmomenten en neem thuis de tijd voor ontspanning.